eitjes uit de oven. Echt super lekker. Alleen mijn camera was leeg, dus ik moest die even opladen. Dus ik heb het niet gefilmd, maar daar zie je nog een beetje eitjes liggen met broodjes uit de oven. Ik vind het wel gezellig met z'n drie aan tafel, weet je wel. En ja, een heel probleem met mijn MacBook, maar dat leg ik dadelijk al uit. Ik ga nu eventjes douchen met die kleine en even ons aankleden en we gaan vandaag schaatsen. Het is echt super leuk. Dus ik ga het jullie daar ook nog even uit, ja. Ily? Wat ben jij aan het doen daar? Hey! Ben je rommel aan het maken? Net alles opgeruimd. Kom douchen. Kom. Nou, ik ga nu even die kleine aankleden, even lekker warm. En dan gaan we naar mijn moeder, want daar liggen mijn schaatsen. En dan gaan we even lekker schaatsen. Ik hoop dat ik het nog kan. Laatste keer dat ik schaatsen was echt mega lang geleden. Hé, hey, je stoere man. Hé, hey, je stoere man. Hé, hey, je stoere man. Maar wat je pakken? Zo, we zitten nu in de bus. Busje drietjes. Hallo. En we zijn nu onderweg naar mijn moeder. Even die schaatsen halen. En dan gaan we even lekker schaatsen. En dan zetten we Ila in de slee. Dus even lekker genieten buiten. Het is wel echt super mooi weer. Het is alleen zo verschrikkelijk koud. Het voelt gewoon als min 20. Dus ja, het is wel even lekker om naar buiten te gaan. Het probleem dus wat ik had. Mijn MacBook, die ik moest hem gisteren updaten. En ik was een vlog te maken en die had ik al gemaakt. Dus die was af. Dus nou, even snel die computer updaten. Zodat ik hem even fris en fruitig op internet kon zetten. Nou, toen ik dat deed, toen zag ik flitsen. En raakte heel mijn computer van slag volgens mij. En hij gaat gewoon niet meer aan. Ja, ik kom alleen op inlogschermen. Verder kom ik gewoon niet. Maar ja, het is nu coronatijd. Dus het is ook niet dat je echt snel naar iemand toe kan. Of naar een winkel toe kan. Van joh, kan je hem even voor me maken? Dat is ook niet. Dus ik ga daar ook niet op zitten wachten. Want ik vind vlog gewoon heel erg leuk. Ik doe het nu al bijna 4 jaar. Ja, ik heb gewoon best wel veel mensen die gewoon op elke vlog van mij wachten. En ik vind het ook gewoon lullig als dat gewoon niet erop komt. Ik wil het zelf natuurlijk ook gewoon heel graag delen. Ik vind, ja, het is natuurlijk ook mijn inkomen. En ja, ik loop anders gewoon veel te ver achter. En dan is het helemaal niet meer de realiteit. Dat kan helemaal niet. Dus ja, ik heb gisteren ook mijn nagels eraf gehaald. Ik heb nu gewoon gel lak. Ja, het is gewoon lege groen. Ik vind het best wel mooi. Ze zijn wel heel kort. Ik heb ze echt heel kort gemaakt. Maar ik ben er wel echt super blij mee. Ik was gewoon helemaal klaar met dat, met die lange nagels, met die klauwen. Het zag er gewoon niet meer uit. En nu kan ik gewoon alles weer. En ik kan nu gewoon kleine knoopjes weer openmaken en alles doen. En ja, jij vindt het ook beter, hè, schat? Dit? Ja, sowieso. Ja, hè? Ja, hij houdt helemaal niet van lange nagels. En ik ben zelf natuurlijk nagelstylist, dus ik kan het gewoon lekker bij mezelf doen. Dat vind ik wel fijn, dat het gewoon weer mooi zit. En ik vind het ook wel echt een hele mooie kleur. Echt een hele mooie lege groen. Hij dekt ook gewoon super goed. Dat is echt heel mooi. Ja, en die laptop is eigenlijk... ik word er eigenlijk wel een beetje verdrietig van. Maar ja, ik heb ook altijd wat. Ik kan er nooit normaal gaan. En nu ook met die internet. Met die internet lukt het ook allemaal niet. Omdat wij een nieuwbouwwoning hebben. En het helemaal nieuw is. En de eerste bewoners zijn. Zitten geen glasvegel of zo, toch? Zitten wel. Maar van maar 2 providers. En niet van KPN. Ja. En dat hebben ze niet verteld. Ja, en dat hebben ze niet verteld. Dus ja, wij hadden een KPN-pakket aangevraagd. Nou, toen kon pas 10 dagen later de monteur komen. Nou, en toen pas, toen de monteur er was, toen kwamen ze ook pas achter dat het niet meer kon. Dus ja, nu moesten we weer bij iemand anders. Maar dat duurt dan weer een week voordat je dat pakket weer binnen hebt. En dan moet je weer wachten op een monteur voordat ze dat aansluiten in je meterkast.
Dus het is echt vreselijk. En ja, weet je, het is een vlog edit is niet zo 1, 2, 3 gebeurd. Daar heb je gewoon heel veel internet voor nodig. Helemaal voor opslaan en dan weer op YouTube überhaupt zetten. Dat duurt al bijna 2 uur. Dus ja, je hebt gewoon veel internet nodig. Er is ook echt precies niemand gewoon. Het is echt koud, hè, schat. Ik dacht niet zo. Ik had niet verwacht dat het zo koud zou zijn. Ik ga weer eventjes eten. Ik ga lekker een broodje eten met een eitje en filet. Ik vind het echt super lekker, dus ga ik even eten. Ik word gebeld. Momento. Ik kan echt niet wachten tot ik mijn nieuwe laptop heb. Ik heb nu ook een MacBook Air. En volgens mij heb ik nu een nieuwe MacBook, de nieuwste. En die schijnt heel goed te zijn. Ik heb alleen maar goede recensies over gelezen. En er zit 4 keer zoveel geheugen op als deze. Dus dat is ook fijn. Super fijn dat ik gewoon dadelijk weer normaal kan editen zonder hoofdpijn. En dan laat ik deze gewoon op zijn tijd gewoon maken als corona dadelijk een beetje voorbij is. En ik kan gewoon overal heen. Nu heb ik ook geen haast, anders moet ik gaan haasten en dan lukt het dadelijk allemaal niet. En dan moet ik weer mensen teleurstellen en vooral mezelf. Want ik vind het zelf gewoon erg dat ik het niet kan delen. En ik wil ook gewoon verder vloggen en ik wil 3 keer... Ja, dat wil ik aan jullie vertellen. Ik wil 3 keer per week een vlog online zetten. Dus ik ga mijn best doen om dat te doen. Het lijkt me gewoon super leuk dat ik gewoon meer vlog en meer laat zien, weet je wel. Nu ook omdat mijn leven gewoon weer lekker stabiel is. Dat ik gewoon lekker alles film. En natuurlijk met corona kan je niet zoveel filmen. Ik had ook reacties onder mijn vlog. Wel van iemand die altijd lelijke reacties zet. Dus ik weet nou niet of het een haten is of niet. Maar ik had een reactie aan mijn vlog dat ik altijd in de auto vlog. En dan denk ik bij mezelf, ja, die dag had ik mijn lippen laten doen. Ik filmde dat ik mijn lippen laat doen, dat ik haar een keer eet. Maar meer hadden we ook niet gedaan, ja. Wat moeten we vloggen dan? Dat we aan tafel zitten of dat we in bed liggen? Het is bijna niks te vloggen, omdat corona is. Dus ik doe gewoon mijn best om een beetje leuke dingen te doen, om een beetje dingen te vloggen. Maar ja, ik vertel gewoon dingen, wat er allemaal is gebeurd in mijn vlogs. Dat ik gewoon wel een redelijke vlog heb, weet je wel. Maar ja... Ja, sowieso de situatie waar ik in zat was niet echt leuk om... Ja, ik vlogde wel, maar het was gewoon moeilijk, weet je wel, om alles te laten zien. Omdat ik me gewoon niet... Ik zat gewoon niet lekker in mijn vel. En nu is alles gewoon weer op zijn pootjes terechtgekomen. Dus dat is gewoon super fijn. Zo, we zitten nu... We zijn nu aan het wachten op Babak. Babak is eventjes... die laptop aan het halen voor mij. Dus we zitten even in zijn auto. En dan... Aad heeft onze laptop, hè? Kan mama weer vloggen? Ja, mama weer vloggen, liggy. Oh. Oh, wat doe je nou? Oh, wat doe je nou? Dit is fout. En, ja. Dus, hij is die even snel ophalen bij de Mediamarkt. Dat je kan ophalen. Als ik het naar mijn huis liet sturen, dan duurde het waarschijnlijk niet doen. Dan duurde het waarschijnlijk weer super lang. Dus ja, eventjes wachten op het bak en dan heb ik mijn laptop. En dan ga ik naar mijn moeder toe, want mijn moeder heeft internet thuis. Want dat is natuurlijk nog niet aangesloten bij ons.
Dus dan ga ik bij mijn moeder eventjes de vlog maken, heel snel. En omdat die nieuw is, die laptop, ik hoop dat die super snel is, maar denk ik wel. Even kijken of die niet al te moeilijk is, allemaal nieuwe dingen weer. Pff. Maar daar kom ik wel uit. Ik ga gewoon mijn best doen. Ik heb echt super veel zin om met jullie te delen. Bak had echt een hele leuke logica aan, jongen. Vertel eens wat je had net bij de Mediamarkt. Ik kan gewoon iets duurs kopen ook. Ik zag die laptop, ik had die laptop in mijn handen, maar ik dacht, ik wil ook eentje. Maar ik doe geen reet met de laptop, dus het, is gewoon, het gaat helemaal nergens over. Het is gewoon om het feit dat je ook gewoon iets nieuws wou. Ja. Nou, ik heb een nieuwe, dus je mag best wel één keer voelen hoe die voelt. Ik ben echt blij ermee. Ik ben echt benieuwd. Ook omdat het gewoon de nieuwste is. Ik hou van de nieuwste. De beste. Misschien PlayStation 5 halen. Er komt geen PlayStation meer in mijn huis, echt niet. Dramatische ervaringen van. Maar deze laptop. Besef hè, hoeveel ik van jullie hou. Dat ik gewoon even een nieuwe laptop koop. Omdat die andere dit is. Dat ik gewoon die contact met jullie niet wil verbreken. Dat betekent echt very much veel. Dus. Jullie moeten je nu, precies op dit moment, heel speciaal voelen. Babakski voelt zich ook altijd speciaal bij mij. En Ilay niet. Ilay wil alleen maar mijn bak. Oh. Boos. Boos op mij. Boos. Zo boos, baby. Niet meer mama's vriend. Ben je babak vriend? Vriend, hè? Ja. Babak vriendje. Ja. Twee boefies. Mijn boefie, hè? Mijn boefie. Nou, dit is mijn nieuwe laptop. Super mooi. Ik heb alleen weer een probleem. Er kan in deze laptop geen SD-kaart. Nee. Dus mijn bak is nu aan het draaien naar een winkel voor een adapter, een C, die ik dan in mijn laptop kan doen en daar kan je dan weer een SD-kaart in doen. Oh, de ellende zeg. Dat is echt, kijk, de Mediamarkt is niet open, je kan iets ophalen. Als je normaal naar de Mediamarkt gaat, ga je erheen en leg je situatie uit en dan kijk je van hey, er kan geen SD-kaart in. En dan zeggen ze nee, dan moet je deze erbij kopen. Die is 29,95. En dan kan je die er weer in doen. Dan kan je die weer halen, weet je. Maar nu kan dat niet. Nu bestel je het online en je verwacht dat er een SD-kaart in kan. Maar ja, het is natuurlijk, dat moet je er allemaal bij kopen. Die ouderen hoefden dat niet. Dan kon je er gewoon inschuiven. Maar deze is een stukje kleiner, maar het scherm is wel hoger of groter. Hij is wel echt heel mooi. Ik ben er wel heel blij mee. En omdat ik al mijn wachtwoorden gewoon goed heb, kan ik ook gewoon in. Dan heb ik ook al mijn gegevens weer. Maar ik weet nu ook gewoon dat die fout is geweest in mijn vlog. Want die vlog staat er wel op, hierop. Maar ik kan hem niet openen, omdat er een fout in zit. Dus die fout is echt met mijn vlog gegaan, zeg maar, op mijn oude laptop, waardoor die crashte. Maar mijn intro staat er wel op, die is echt superleuk. Dat gaan jullie zien, die is echt heel leuk. Ik ben echt blij mee dat hij er wel op staat. Nou, mijn bakje is helemaal verslagen, aangekomen, hele wereldreis. Maar ik heb hem. Nu kijken wat hij doet, anders ga ik dadelijk weer juichen en blij doen en doet hij weer niet. Ik ben met mijn moeder, dus ik ga even garnalen maken voor ons. Super lekker. Zo, lekker met een beetje knoflook. Lekker gaar worden. Wat zei je nou? Even op de camera. Heel lekker. Mm. Mm. Maar het is echt lekker, hè? Ik had het echt mijn lievelings. Ik voel het eerst niet zo lekker, maar... Als ik het maak... Ik heb nooit echt goede granalen geproefd. Zo, we zijn thuis. Ilay is bij mama gebleven, want het duurde echt lang voordat de vlog online stond. Voordat de vlog online was. En we waren de avondklok helemaal vergeten. Ja. Dus zijn we wat later gaan rijden. Badass. We hebben niemand gezien.
En morgenochtend halen we Eli dan even op. Want het is zielig om hem wakker te maken dat hij helemaal zo onrustig wakker wordt. En Babak heeft voor mij dat dingetje gehaald waar mijn kaartje in kon. Zo lief. Ik ben heel Den Haag afgereden, maar... Ik had weinig keus, toch? Is ook voor mijn eigen best wel een beetje, toch? Nee. Nee. I love you. Ja. Nee, wat is het nou? Ja. Nee, ik vond het zielig voor je. Ja? Ja. Ik was al een paar dagen helemaal gestrest. Je had elke keer ook dat je de volgers ging beloven dat je de vlog vandaag online ging zetten. En gisteren zei dat ook. Ik dacht, ik kan niet nog een keer toch. En dan moet je ze wel echt teleurstellen. Je was gewoon bang dat je met mij naar huis moest. Ja, oké. Okay. Trouwens, er was wel een verschil. Ach, qua grootte. Kijk, dit is mijn oude laptop. Dit is mijn nieuwe. Dus het verschil qua grootte is er wel. Deze is iets kleiner. En de binnenkant is ook wel mooier. Ja, echt super blij mee. Bij mijn moeder. We zaten fotoboeken te kijken uit de kast. En ik wou nog twee fotoboeken pakken om aan mijn bak te laten zien. Toen viel even heel die kastdeur eruit om mijn teen. Mijn teen is gewoon bijna zwart. Gewoon donkerblauw. Zo, hij is echt ernstig. Nee, het ziekenhuis moet morgen. Nee, maar vind je hem niet heftig? Ja, schat, hij is gewoon blauw. Maar dan valt mijn teennagel eraf. Maar ik ga echt niet met een creepy nagel lopen hoor. Dan doe ik gewoon net nagel erop. Nou, dat hoeft toch niet? Het duurt 9 maanden hè, voordat je teennagels aangegroeid, dus het eraf is. Dat is gewoon heel de zomer. Ik ga echt niet met zo'n kaasteen lopen. Als het teruggroeit, hè? Doe nou normaal. Dan... Ik doe gewoon een kunststeennagel. Je kunt toch ook gewoon een lakje zo over het vlees heen doen? Nee, schat, dat is vies. Ja, dus ik had echt heel erg veel pijn. Dus met die avondklok, denk als we dan worden aangehouden, dan heb ik wel, kan ik meteen laten zien dat die kast omhoog ging. Gewond was. Ja. Ik zat ook in de auto met mijn teen omhoog. Maar het was wel echt zo. Door die teen waren we het helemaal vergeten. Ja? Ja. Want die teen was echt pijnlijk. Ik viel, hoe deed ik op de bank? Nee, je ging nog gelijk op de bank liggen te klappen tanden. Ik heb het zo koud. Ik heb zo pijn. Maar ik ben zo naar. Helemaal toen ik de blauwe teen zag. Ja, ik ging bijna dood. Ik viel ook op die tafel, zag ik dat. Met die voetboek in hand. En deed echt pijn. Nou, is het goed dat jij ooit een blauwe teen nou hebt, dat iets op je teen van, moet je mij niet bellen, hè? Ah ja, als ik mijn teen stoot tegen een punt of zo, of tegen de bank of iets, dan zit je me ook uit te lachen. Ja, maar dat is heel anders dan dat je teen zo zwart is. Stel dat mijn teen nou gewoon gebroken is en dat die gewoon half naast mijn voet legt. Ja, maar als jij pijn hebt, moet ik altijd plassen in mijn broek. Ja, zie je. Er is niks liefs aan. Nou, mensen. Wij gaan lekker naar bed. We gaan lekker deze vlog afsluiten. Laat even weten wat jullie van ons weer vonden. Deel jouw verhaal in mijn verhaal. Dan kan ik jouw verhaal delen. Nee. Nou. Deel mijn verhaal in jouw verhaal en dan deel ik jouw verhaal in mijn verhaal. Zo is die toch? Ja, zo is die. Oké. Oké, opnieuw. Deel mijn verhaal in jouw verhaal, dan deel ik jouw verhaal weer in mijn verhaal. Ja. Dat was hem toch? Ja. Moet ik dan nog iets zeggen? Nee, ik doe het wel. Laat even allemaal weten wat jullie van ons video vonden. Alle duimpjes omhoog. Een reactie en vraag onder ons video.
En deel onze vlog en jouw verhaal op Instagram. Dan deel ik jouw verhaal en mijn verhaal. En dan... dan zijn we blij. Heel blij. Doet pijn. Oeh, doet pijn. Oh, deze ga je erin laten. Nee. Ja, dat moet. Doe. Jij gaat zeker een collega sturen. Ja, die kijkt ook dus. Die kijkt ook dus. Oh, doet pijn. Doet pijn. Meteen al gewoon zit druk op. De bloed moet eruit. Hoe gaat je hem prikken? Oh nee, my lord. Ik val flauw. Dan moet je ook even stoppen met filmen dan. Het doet zo pijn. Het doet pijn. Het doet pijn. Nou, oké, slaap lekker iedereen. Ciao. Ciao.